In deze film leg ik uit hoe kinderlijk eenvoudig het is om letters te bedekken met een andere foto. Zoals je in dit voorbeeld ziet, heb ik het woord wolken. En in plaats van een echte, dichte tekst heb ik het vervangen met een foto van wolken. Hoe afgezaagd kan het zijn? Maar het is op zich heel simpel. Ik ga deze gewoon even sluiten. En we beginnen met een leeg vel. En wat is de eerste stap die je gaat doen? De eerste stap is tekst maken. En dat doe je natuurlijk door of op de T te drukken of hier het teksticoontje te selecteren. En vervolgens klik je ergens op de tekening en ga je typen. Nou, we hadden het lekker op, op wolken. Want dat is een makkelijk woord. Ik weet het anders af en toe ook niet. En ik zet hem gewoon een beetje in het midden. Als je nou het lettertype wil veranderen, dat kan. Je gaat gewoon terug naar het tekstgereedschap. Klikt ergens midden in het woord. En als je nou op ctrl-A drukt, dan selecteer je het hele woord en zou je een ander lettertype uit kunnen kiezen. En laten we eens met deze gaan. Met het verplaatsgereedschap linksboven kun je natuurlijk gewoon heen en weer schuiven met je letters. En je kunt ze natuurlijk ook nog op de hoekjes uh, een beetje optrekken dat je ze wat groter maakt. En ik laat ze gewoon even lekker in het midden staan. Nu heb ik een foto nodig met wolken. En die heb ik natuurlijk. Ik had er al een geselecteerd en dit is de foto waar we mee aan de slag gaan. Nu zijn er verschillende manieren om hem te kopiëren naar de andere foto. En een van de makkelijkste is gewoon op de laag gaan staan, klikken, ingedrukt houden en naar de andere foto slepen. En als je dan boven de andere foto bent, krijg je de andere foto te zien en laat je hem gewoon erboven opvallen. Nou, hij valt in dit geval niet helemaal netjes in het midden. Maar nogmaals, met het verplaatsgereedschap zet ik hem gewoon weer keurig terug. Wat heb ik nu? Ik heb nu drie lagen. Ik heb, uh, als ik bijvoorbeeld eerst de eerste achtergrondlaag laat zien. Ik heb een witte achtergrondlaag, daarop de letters en daarop een foto met wolken. En ik wil deze foto met wolken dus koppelen aan mijn wolkentekst. En dat doe je op zich heel simpel door middel van een uitknipmasker te maken. En dat kun je doen door er rechts op te klikken. En dan uitknipmasker te selecteren. Maar je kunt het ook doen door de Alt ingedrukt te houden. En als je dan tussen de twee lagen gaat staan, dan krijg je dit icoontje. En klik je nu, dan zie je dat je er eigenlijk al bent. De inhoud van de laag wolken, van, van de fotolaag, wordt gekoppeld aan de tekstlaag wolken. En aangezien die tekstlaag alleen maar letters heeft en verder leeg is, ik zal het je laten zien door de Alt ingedrukt te houden en op de laag te klikken. Dit heeft alleen de zwarte tekst wolken en verder is deze laag dus leeg. Dus de koppeling die ontstaat, die komt ook alleen maar op het woord wolken, alleen maar op de inhoud van de tekst. En de witte achtergrond maakt het een beetje af. Nu zie je aan de rechterkant nog een klein beetje landschap. Nou, met het verplaatsgereedschap kan ik gewoon als ik de laag wolken heb geselecteerd, een klein beetje zakken nog. En ga nu je letters omlaag. Dan heb je waarschijnlijk hierbovenin automatische selectie aanstaan. Ik zal het dus even aanvinken. Want ga ik nu bijvoorbeeld uh, schuiven. dan zul je zien. ik pak nu nog wel de wolken. Maar nu zit ik bijvoorbeeld al op de achtergrond. En als ik de letters wil verplaatsen. ook al selecteer ik de laag letters. ik ga nog steeds met mijn wolken. Want dat is de eerste inhoud die hij tegenkomt. Dus zet ik die automatische selectie uit. en selecteer ik dan mijn tekstlaag. Dan ga ik mijn letters verplaatsen. En pak ik de wolkenlaag. Dan ga ik de wolkenlaag erachter verplaatsen. En zo kun je nog een klein beetje schuiven. Nou, vervolgens kun je nog zeggen: Van ik maak even een selectie met het selectiegereedschap. En ik snij hem nog even gewoon netjes uit. Kan er nog gewoon een mooie schaduw achter gooien. Krijgt het net iets meer diepte erin. En zo kinderlijk eenvoudig is dit trucje.